Ik ben Annick Lambrecht. Ik ben verkozen voor SPA. Ik kom uit Brugge. Ik ben 10 jaar schepen geweest en zetelde 2,5 jaar in het federale parlement waar ik justitie opvolgde. Nu ga ik zetelen in het Vlaams parlement en ik zal mij bezighouden met mobiliteit, een beter fietsbeleid, sport voor allen, toerisme en buitenlandse handel. Waarom heeft u deelgenomen aan de verkiezingen? Omdat ik het heel erg nuttig vind om in Brussel te kunnen werken voor zowel mijn stad Brugge, maar ook voor West-Vlaanderen. Ik denk bijvoorbeeld aan het thema mobiliteit en dan vooral een beter fietsbeleid, maar ook het sport voor allen beleid zit hier. Cultuur, buitenland zit hier ook voor een groot stuk en toerisme. Ik kom uit Brugge en daar hebben we wel veel met toerisme. Hoe is de avond van de verkiezingen verlopen? Heel hectisch, zoals altijd. Het zijn ook niet mijn eerste verkiezingen. De eerste uitslagen heb ik eigenlijk in een kleine kring gevolgd. En dan ben ik onmiddellijk rond 4 uur in de namiddag, 4, 5 uur, met de trein naar Brussel gegaan, naar ons hoofdkwartier. Wij zaten ergens aan de beurs en daar ben ik de hele avond gebleven om alle uitslagen te blijven volgen. En daarna rond 9 uur nog met de trein naar Brugge terug. En dan van Brugge naar Roeselaren, waar dan onze militanten zaten. Ik vond het toch belangrijk om daar nog eens goed dankjewel te gaan zeggen, want de mensen hebben echt wel veel gedaan voor ons. Bent u tevreden met het resultaat? De partij heeft het niet zo goed gedaan. We moeten daar niet flauw over doen. Maar ik was ongelooflijk verheugd met mijn eigen resultaat. Ik ging gaan slapen midden in de nacht en ik had 15.000 stemmen. En toen werd ik wakker en had ik er 22.291. En ik ben de eerste keer lijsttrekker in West-Vlaanderen met zeer sterke tegenkandidaten. Dus er is toch wel een groep die vindt dat ik in de 2,5 jaar blijkbaar goed werk heb geleverd in het federaal parlement. Wat zijn uw verwachtingen over uw nieuwe functie? Ik verwacht dat het hier wat concreter wordt. Als ik naar de thema's kijk, ik deed justitie in het federaal parlement. Dat was toch, je moest echt wel zoeken om dat dicht bij de mensen te krijgen, wat eigenlijk altijd mijn doelstelling is in de politiek. En als ik de thema's hier bekijk, een beter fietsbeleid, wetende dat het woord van het jaar moordstrookje is, te smalle fietspaden, dan weet je al dat hij zeer veel zal kunnen doen. Maar ik ben ook deelstaatssenator, dus ik ga toch wel kijken of er linken kunnen zijn vanuit dat Vlaams parlement naar de Senaat om daar toch ook wat te gaan wegen. Zal u uw mandaat combineren met een andere job? Ja, maar in de Senaat zitten voor mij als deelstaatssenator is een onbezoldigde functie die eigenlijk aanvullend is op wat ik hier doe. Wat is de impact op uw sociale en familiale leven? Mijn familie en vooral mijn twee dochters zijn een enorme steun. Zij zijn zeer trots op wat ik behaald heb. Maar ik weet heel goed dat ik dat nooit alleen had kunnen doen zonder de steun van die familie, maar zeker ook van mijn vrienden en kennissen die heel erg op alle soorten manieren geholpen hebben. Zij zijn zeer trots en hebben leren leven met, in het geval van mijn dochters dan, een mama die er niet altijd is. We moeten daar ook niet flauw over doen. Die impact is groot voor iedereen die aan politiek doet, of dat dat nu man of vrouw is. Ook al doe je politiek op lokaal niveau of hier zoals ik in Brussel. Als je dat goed wil doen, dan ben je eigenlijk 7 op 7 bezig met je werk. Ik zeg altijd, als ik in een winkel loop met een winkelkar, dan komen ook mensen zeggen, mijn voetpad ligt los. En het is ook goed dat men dat komt zeggen. Je hebt eigenlijk nooit gedaan. En je kan dat maar volhouden wanneer je werk een beetje je hobby is, zoals dat bij mij is. En wanneer je zoals ik zie, dat ik toch al een paar stenen heb kunnen verleggen. Maar het is best zwaar voor mensen die graag weten wanneer ze starten en wanneer ze gedaan hebben, zou ik het niet aanraden. Waarop mag de kiezer u binnen 5 jaar afrekenen?
De kiezer mag mij afrekenen op mijn werklust en op het feit dat ik op mijn thema's, zeker de ministers, niet zal rustlaten. Ik kan er niet mee leven dat we in Vlaanderen geen fietsstad zijn, dat er geen goede infrastructuur is, dat er niet genoeg comfort is, dat er te weinig verkeersveiligheid is, dat sport voor allen soms niet goed meer wordt behandeld. Als ik zie hoe clubs moeten vechten om goede infrastructuur te hebben of gewoon subsidiemiddelen om goed te kunnen werken, dan is daar ook heel wat werk aan de winkel. Dus ik wil afgerekend worden op mijn stem die hier zal moeten gehoord worden.